tot zo halfweg vorige eeuw was het bij menigeen gebruikelijk dat al 4 jaar het hele huis op kop kwam. Vrouwlu maakt elkaar er al weken voor de kop gek. Is al aan het schoon? Ja, ik zit er middenin. Of, nee, ik heb mijn man nog nooit zo wiet. Nee, maar Lu was monstiets niet zo blij met al dat gedouw. Alles kreeg naar de stee en plekken door je dood enkel komen. Schoon? Ach, al joh van Nijs de drokte. Wat een onnodig ouderwets gedouw. Bij Dirk en Matje was nooit huis. Het had een zet duurt, maar nog veel klogen en tjim van Matje en zou zeggen dat al kleid inkomen nog een jaar met zo, het Dirk er uiteindelijk aan touw geven. Ik zal het je weer nooit uitstoken, maar blijdschap van Matje kwam bij Dirk op een goud stee. Er zou wel nabehangsel op muren komen en het plafond moest van ijs in wit koken. Dirk had wel bedoeld dat het nooit te veel kosten mocht, om reden 5 was hun laatste mol oordig aan de prijs geweest. Dus Matje moest zelf behangen en Dirk zal barrel witten. Komer was sick om huilde al leegpakt, maar tovel en kaast werden onder het werk even bezitschoven. De oversleten zeur, nog een afstuk van Orlu, was ook te groot, dus kreeg hij stee naar kachel. Aan de doors biedt Tiet van Beer. Ze zond ja in 1 dag kloren. Omiddag zat het plafond voor de eerste morgen in 5 en half schuit Komer in het behang. Even rap een stoetje met een bakken aai en een kop koffie en dan weer. Dirk kreeg er glad sloeg op en zette het houten trapje van Nijs op de andere eind van Komer. En mijn 5e bovenop, wit kwaast in rechterhand en linker en bovenin van trap. Bij kachel moest ze even rekken om bij raad van het plafond te komen. Hoe gut, dat miskulde hom. Trap onderhoed, kwaast over het nabehang en mijn 5 over kachel en op kaart in oorzeug. Door zat een gremiedig noost emmer met kon en 5. Slimmer kon hij wezen wel. Alhoewel, dat Matje ook nog begon te reden, waar je hels. Klap de trap dicht en, ja, dat kon er nog net bij, pink ertussen. Waarom krek zo dik als doen en zat om schijf aan het haat. Dus tot overmoord van ramp, met haar tussen knijden, voort naar het ziekenhuis. Eind vandaag was ze weer thuis. Dirk met haar in het verband, Aben in droogdauw en Matje met een bult verdraaid. Een week later was Pien over. Haar vader barrel afmokt, was stal van ijs bekleed en laat er al der dees een nij kluit opflauwer. Dat haar Matje heuven zelf huilen dan uit bedenken kent. Dus soms het Dirk van nijs weten hoe blij ze was.